Ga je gedachten lezen? Nee. Ga je gedachten lezen? We hebben net van de week een vergadering gehad over het EK volgend jaar. Polen-Oekraïne. We zijn al volle bak bezig. En er gaat er iets spectaculairs komen. En dat gaat niet zo heel erg lang meer duren. Want vorig jaar waren we natuurlijk ook redelijk op tijd. Ook een jaar voordat het WK begon. Dus tel maar uit wanneer we nou met ons EK-verhaal komen. Maar we komen eraan. kun je de Vuvuzela nog overtreffen? Die gaan we heel makkelijk overtreffen. Want we krijgen dit jaar, als het goed is, krijgen we dit jaar landelijke tv erbij. Dus allemaal nog heel erg geheim, maar dat gaat wel lukken, denk ik, Tom. Het staat nog in de stijgers, maar met landelijke tv moet het toch lukken, hè? Op dit moment zijn we die helikopter, die is echt helemaal aan het hypen overal. We hebben natuurlijk een dikke hit nog steeds in Duitsland met Schatzi Schenk mir een foto. Daar zitten we 10 juli weer in een heel grote tv-show, Fernsehgarten. En er zijn een heleboel aanvragen vanuit Duitsland, ook voor de helikopter. Dus we zijn plannen aan het maken om daar zelf de helikopter te gaan doen. En ja, we hebben een heel leuk liedje gemaakt voor de Clinic Clowns. Geert heeft een liedje gemaakt en daar gaan we 18 shows voor doen. En daar komen we binnenkort mee naar buiten. Ja, dat liedje heet Vandaag gaat het gebeuren. En wij werken al een aantal jaar voor de Clinic Clowns. En dat zijn een van de mooiste optredens die wij ieder jaar doen. Zeker omdat wij hebben zelf allemaal gezonde kinderen. En als je dan ziet wat sommige ouders meemaken en kinderen ook met een zieke kind. Ja, dat is dan wel heel erg leuk om te zien dat je die kinderen op die dag zo'n mooie dag kan bezorgen. En vandaar ook de titel, Vandaag gaat het gebeuren. Die kinderen leven daar gewoon maanden naartoe naar zo'n dag. En die worden helemaal vertroeteld en alle artiesten treden daarop. En dat is gewoon hartstikke leuk.